Wat? Die met wat die voorop. Dit met de camera. Ja, maar die moet toch niet. Oh, en die met de knieën aan dat team toch. Nee, maar... Nu komt het. Het gemist is. Is dat voor ons veld? Nee. Hier, kom. Kom je Beste mensen, wat staat er nu te gebeuren? Leg het even uit aan ons. Dit is pulkenhouden. Pulken houden. En Jan de Pol? nu die dat willen, planten een pulken. Ja. En die hangen dan vlees in. Sterke drank. En dat werd goed gedeeld. Dus die vlees wordt leeg. En als ja, dan kunnen we een beetje. Maar je hebt geen pulken? Nee, weer nee. Niet iedereen plant pulken. Vroeger was het voor de bron, voor de processie, want er puiltjes gezet. Ja. Dat die niet doorkoesten. En nu was die traditie dingen, dus ze dat nu, nou. En die mannen die door veel Dat zijn de bielementen. En wat is de bielemennetjes? En wat is nou het eerstvolgende pulken? De worden in de straat. Dus die gewoon heen rechts. Rechts. Dus die weten al waar ze naartoe mogen. Allee, dat wordt een Of ruiken die de sterke drank? Ja, prachtig. Oh, dankjewel. En waarom doen ze dit? Dit natuurlijk bij de proces. Natuurlijk bij de bron. Dat is, vroeger wordt ook bij de vrijgezelle vrouwen, die alleen worden de vrouw geplant door de deur. Want ze weten dat het goed nog ging. Die is nog de hutten. Maar is dit min of meer de afsluiting van de brontaal? Ah, oké. Wat komt er met dat ding hier? Vind je het goed als we er achteraan gaan? Nou joh. Ja, ik wil dat pulken houden, wil ik wel zien. Ja, die houden ze aan de pulken doen. Goed, je ook meekijken. Ja. Ja, hey. Pas op, hè. Is het nog ver naar het pulken? Nou, dat weet je niet. We weten nooit hoe het gaat staan. Maar dat weet je niet. Nee, maar het terug, kloppen gaat tegen, dan moet... Ik kan ook best zien dat hij niks staat. Kan me toch wel eens veel dat er nergens een pulken staat? Nee, ja, dat is in straten moet niks staan, maar... We moeten alle straten daar gewoon, hè. En in dat pulken hangt als het goed is sterke drank. Ja. Maakt dat nog wat uit? Wat voor sterke drank? Ja, wat oud zeggen is dat gewoon jonge kloren. Jonge kloren. En we hebben één pultje, dat wordt door de wethouder gezet. En die heeft er immer een elfje bij hangen, want dat drinkt je zelf, dat drink je de jonge kloren. Oh, dus dat is wel een beetje sigaren de eigen doos dan. Ja, ja. En de wethouder, hoe woont hij? Ja, dat weet ik niet, dat lukt niet veel. Dat is helemaal wat hij lukt. Nee, wat hij veel lukt. Dat is de wethouder. Oh, met die mevrouw met de bloemen. Nee. Oh, die heeft met de blauwe jas aan. Nee, hier, Frank. Oh, hier, is dat de wethouder? Dat is de wethouder, joh. Is dit een wethouder? Ja, dat is het. Hallo wethouder. Waar hangt de els? Zelfs? Ja? Ja, die hangt dadelijk aan de polen, hè. Maar dan komen de bielenmannen ook nog bij u. Ja, die gaan dadelijk de polen houden, ja. Hoe ver is het nog dan? Ja, we zijn begonnen rond een over 6 en dat gaat nog deur tot 2-3 uur s'nachts. Alleen maar pulkens houden. Houden en dadelijk op die boerderij, die carré-boerderij, daar wordt dan nog gedanst, gereid en gedanst. Dat is een oude traditie, hoor. Hey, maar we vallen dus echt met de neus in de boter nu. Ja, wij hebben geluk. En dan kunt deze goede traditie in Goed Meer. Maar wat is op er niet? televisie. Wat is er niet? Nou, ik wil één ding wil ik nog wel. Ik wil dat pulken houden, dat wil ik nog wel even Wat zien. is er doen, hè? Zo gaan we nog even. Iedereen kan heel de pulk. Want dat is 3 dadelijk en dan... Hoe is de opkomst trouwens? Opnieuw. Hoe is de opkomst? Hoe hoort het niet? Ja, weet ik niet. Het is voor mij de eerste keer. Ja, en dan werd het drukker dan. Ja, hè? Vorig jaar stond ze hier met 10 man die langs de kant te kiezen. Maar dat werd toch, hè? En het moet de eerste keer zijn, hè? Ja. Dus vanaf nu komt er gewoon ieder jaar. Nee. Oh, wacht. Dan komen ze weer terug.
terug. Ja, we moeten nu met 2, ja. Ik de wedstrijd wie dat ook heet. Liever zo. Hé, dan moet 4 stroken. Wat gaat er naartoe? Nou, dat Pool, wat daar staat, daar gaan we naartoe. Oh, Dan staat in de Pool. dus we kunnen net zo goed weer met ook meelopen. Hoi, stoppen we nou alles in de war of? Nee. Zij doet nog wat voor wel. Ja? Oh. Want dus jij zit eigenlijk een beetje de baas nu. Ja. Al 36 jaar door de 36 jaar. Ja. Als bieleman. Ja. Heb je toch wel eens neven gehouden? Neven de Pool of Dan neven de Pool. Nee, ik bedoel maar. Of we zitten ook lunch te nemen, maar ja. En waar staat de Pool nou? Hier, zo. Wat is hij? Oh. De jonge kloor. Ja, de eerste vraagveiling stellen, hè? Ja, tuurlijk. Ja, die moet je niet. Die weet het dat wel eens van mij. Wat heeft het dat niet gezegd? Wat had hij dat gezegd? Die moet niet op de film. Dat is iemand Ja, weer gewoon. maar. Hè? Het is toch maar eenmalig geld die dat vloog is. Ja, niet dan. Hè? Maar ik heb hem misschien niet geschoren, denk ik. Ja, dat ook zo geweest. Nee, zie houdt zich niet geschoren. Dat zal aan de horen. Hé, Bas, je kunt toen nog mee, anders maar even een keer over. Ja. Lukt dat? Doe dat nog. Ja, dat is meer. Nee, dit maar dit is wel een super te denken. Ik geloof het, dat wel maar nodig. Kom even wachten. Allee dan, we wachten. Ik moest wachten, zeggen ze. Ja, even wacht. Ja? Hier, hier, hier. Oh, door. Ja. Dus ik moet niet dit doen. Eugie, Jongen. moet in één keer door. Dat zit daar Chris niet onderen. Dat Chris niet onderen, hoor. Oké. Heb ik nog een keer? Ja, maar nog een keer. Zo. Moet ik nog voor je terugkomen, hè? Ja. Dankjewel. Dankjewel. En dan moeten we wel even afstand nemen nu. Ja, want nou gaan de splinters... Oké. Als dit niet Limburgs op zijn moeis is, dan weet ik het niet meer. Kan nog even nog staan, dat zien we ook. Sorry.
Officieel nog, hè? Oh ja, dank. Moet geen ook merken dat het afgelopen is, want het kost We moeten niks meer voor willen met. Ja, het kost wel eens 3 uur vannacht weer, heb ik me geloofd. Zo wat. Hoppakee!